Ze komen met een witte mars op, geen aandacht voor de Wagner und Schave Spuren.
Waggelaire Oetsen Grave Schoenen. En u weet niet ooit wel eens een voerstreek geweest is. En degene wat in de voerstreek geweest is, dat is prachtige natuur, idyllisch. Heel rustig, met daardoor achter de deuren zoveel talent en dynamiek zit, dat hij die in de wereldstadsterrein meent geweten. Dank jullie wel, afgelopen zondag hier en nu op de zoekbeweer. Waggelaire, dank jullie wel. En we hebben ons 2 prinsen, een jongventje, voor de grote prins. Ja, dit wordt een jongvent, ja, dat is een moeilijke keuze, hè. Prins Brian. Een van deze kanjes mocht ze het jongvent kunnen veranderen. En onze stadsjeugdprins Steven de eer om de jongmedaille te overhandigen. Wie niet maar niet zwak, wordt het helemaal. Niet. Ja. En voor die moeten het allemaal zien, maar die gaan dan terug in de geschiedenis, die denken wel aan vreugde, hè. En wat geeft zich nu zeggen tegen deze mooie dame? Je hebt het zo goed gedaan, ook afgelopen zaterdag en daarom verdient deze jaar award van 2018 van de Vlaamse. Mooi. Kijk, een volgende bloempje. Ik weet dat Annelien of Rachel, Evie, is Evie ook in de zaal. Er wordt Evie snel voorkomen, want moet hij van de stadsprins Brian natuurlijk nog een heel zwaar boeket. Die is er die moet dan even nog. Moest voor heel goed in de voetstreek aankomen. Moet hij van Brian, de prinsen van de Waggelaire. Die zorg heeft heel vurig de bühne aan. Ik volg in de buurtmars als uitmars en